mijn favoriete aflevering om op te nemen. Oh, wat? Deze, ja. Oh, goed zo. Ja, mooi. Vanavond. Wegfly. Ja, deze is superleuk natuurlijk. Maar ik moet even denken, wat hebben we nog meer? We hebben zoveel leuke dingen opgenomen. We zijn een keer... Weet je nog Tex? Tex zit daar. Laat je horen voor Tex de Wit trouwens. Die zit daar gewoon. Ja. Tex, weet je nog waar op een gegeven moment hebben we mij tot farao gekroond? Ja. Dit is lang geleden in de Zondag met Lubach. En toen zijn wij, jij en ik en Janine, volgens mij zijn we naar de Tweede Kamer gegaan om ons burgerinitiatief aan te bieden. Dat was wel een spannende opname, toch? En toen gingen we daarheen en Arjen had een farao-pak aan. En toen zeiden ze, dat mag niet, je mag niet verkleed. Nee. En toen heeft hij mijn trui aangetrokken. Ja. Want ik had wel normale kleren aan. En toen ging hij Jesse Klaver interviewen. En het eerste wat Jesse Klaver zei is... Wat heb je een domme trui aan? Dat was wel waar, ja. Ja, dat is waar. Als je terugkijkt, het item, en je ziet mij in de Tweede Kamer rondlopen... dan loop ik daar rond in de stomme trui van Tex. Ja, dat is wel... Ja. Heb je die nog eigenlijk, die trui? Mijn vrouw draagt die nu. Oké. Omdat die ruikt naar Jesse Klaver. Als pyjama. Ja. Oké, nou, een paar mensen enthousiast. Ja, daar is een vraag. Wie is je favoriete redactielid en waarom is het Meerte? Wie is je favoriete redactielid en waarom is het Meerte? Ken jij Meerte? Nee, gewoon groot fan. Oh, ja, vast. Meerte is wel een van mijn favoriete redactieleden. Ja, Meerte vind ik geweldig. Meerte is bij ons gekomen als stagiair in seizoen 1 van de avondshow. En ik heb hem van Twitter geplukt. Ik heb heel veel mensen van Twitter geplukt. Ik heb bijvoorbeeld Diederik ooit van Twitter geplukt. Er waren gewoon mensen die vond ik gewoon grappig en slimme dingen zeggen. En die hebben dan gedacht, misschien is dat wel iets voor het programma. En Meerte komt ook via Twitter. Dus ja, ik ben erg gesteld op Meerte, maar er zijn wel meer favoriete redactieleden. Hoeveel geld heb jij gekregen van Meerte om dit te vragen? Ja, nee, precies. Nou, vraag ik dan Meerte, anders wordt het ontslagen. Ja, Als het kon, welk stripfiguur zou je willen interviewen? Als het kon, welk stripfiguur zou ik willen interviewen? Dan zou ik willen interviewen, denk ik, Kwik, Kwek of Kwak. Om te weten hoe dat nou precies zit met die familie. Want ze hebben dus een moeder, maar waar is die? Die heet Dumbella of zo, toch? Maar hoe komen ze bij Donald terecht? Waar slaat dat op? En wie is Katrien dan precies? Is dat dan ook hun tante? Maar waarom is dat dan ook de love interest van Donald? Wat de fuck gebeurt daar? En dan is Katrien eigenlijk verliefd op Guus. Maar dat is dan een gans? Dat is een heel ander dier. Maar die lijkt wel op een eend, want je hebt ook nog Gijs Gans. Die ziet eruit als een gans. What the fuck? En dan heb je dus... Ze hebben een hond, Pluto. Dat is een hond. Maar dan hebben ze ook nog Goofy. Dat is een vriend. Dat is ook een hond. Wat gebeurt daar allemaal? Dus een van die lui zou ik denk ik dat soort vragen willen stellen. Ja. En jij? Daffy Duck misschien wel. Daffy Duck. Ja, past die ook in die hele incestbende? Of is dit weer een hele andere tak? Ja, dat is wel interessant, ja. Wacht. Wachten. Twee. Muisje, wachten. Kijk eens naar mij. Wacht, muis, wachten. Oh. Ja. Al met je pen. Hoe lang kan ik dat al met mijn pen? Ik vind het lief dat je denkt dat ik iets kan met die pen. Het gaat vaker mis dan goed. Nee, ik heb me ooit wel eens voorgenomen om echt trucjes te leren. Dat leek me heel tof dat je dan op een gegeven moment op televisie echt zo... Maar dat kan ik niet. Dus het is een beetje gooien. Heel vaak gaat het ook mis. Maar als je gewoon cool bij kijkt, dan is het alsnog leuk. Kijk, ik kan het even voordoen. Dat is gewoon... Hier, dan zit je gewoon zo. En dan zeg je zo van... nou, en daarom vind ik dat Schoof moet een keertje... Anyway. Snap je? Zo werkt het. Dus het is, dankjewel, bij een beginnend applaus. Makkelijk. En soms gaat het ook goed. Soms gaat het ook wel goed. Dus dan doe je zeg maar zoiets en dan heb je hem wel goed gevangen. Oké, ja, bedankt meneer. Ja, 1 applaus, heel goed. Ja, jij hebt een vraag. Een paar kleine vragen, dan gaan we beginnen. Ja. Heb je wel eens in een band gezeten? Ik heb zeker in een band... Jij ziet er ook uit alsof je in een band hebt gezeten. Je ziet uit alsof je nu in een repetitie van een band zit. Wat hebben jullie voor band? T-Rex. Ja. En wat is het voor band?
Alternative. Wat? Alternative rock. Alternative rock. Nou, ik heb zeker ook in de band... Ik heb ook metal muziek... Want ik maak ook de muziek voor het programma. Er zit hier ook metal in, geloof ik, die ik heb gemaakt. Nee. Wacht even. Nee. Ja. Die heb ik ook gemaakt. Ja, dit is echt een leuk plaatje, dit, toch? Doe nog eens. Nu de helikopter. Nee, ik heb in een band gezeten. Ik zat vroeger in een Doors coverband. We coverden muziek van de Doors. En ik heb in een soort hiphopband gezeten. En ik heb in allemaal hele trieste bandjes gezeten. En ik heb ook een keer in een wintersportgebied in een coverband gezeten. Dat was echt... Wat? Nee, gelukkig niet. Nee. Die opnames heb ik allemaal verbrand. Ja, ik heb niet iets waarvan ik denk... oh, daar ben ik zo trots op dat ik vind dat de wereld er 30 jaar later nog naar moet luisteren. Je stem in mijn hoofd is wel vet, hè? Stem in mijn hoofd, ja. Dankjewel. Ja, maar dan, ja. Dat is inderdaad mijn laatste liedje. Die staat nu op Spotify. Even reclame maken. Ja, Stem in mijn hoofd. Wat leuk dat je dat kent. Verder niemand namelijk. Maar, ja, nou zeker. T-Rex, we gaan allemaal luisteren. Oké, nog één. Ja, applaus voor T-Rex. Ja, je hebt toch ook een vraag? Ja, ik had een vraag. Heb je een vraag aan mij? Heb ik een wat? Heb ik een vraag aan jou? Ja, wat is je vraag? Ik stelde al een vraag. Dit kan heel lang doorgaan. Dat gaan we niet doen. Wat is je favoriete Formule 1-coureur? Mijn favoriete Formule 1-coureur? Oh, wat hou ik daar toch van? Oh, wat ik heel leuk vind is... Cola Pilso. Oh, Diederik is er! Hey! Dankjewel. Max Verstappen. Thanks, Diederik. Oké. Ja, oké. Nou, eigenlijk heb ik een dilemma voor jou. Oh jee. 2 keuzes, heel goed nadenken. Hè? Ja. Oké. Of je gaat op natte sokken naar de dierentuin met Maarten van Rossum. Of nu komt hij, hè. Of je gaat naar Zeemerminnen zwemmen met Geer en Goor. Uit welke dagbesteding komen jullie? Wat is dit voor vraag? Of de dierentuin op natte sokken met Maarten van Rossum... of met Geer en Goor zwemmen met zeemeerminnen? Zeemeerminnen zwemmen. Oh, dus dan krijg zowel Geer als Goor krijg ik zo... En ik ook, ja. En dan gaan we met z'n drieën zwemmen. Nou, maar ook dan worden mijn sokken nat. Dus ik denk dat ik naar de dierentuin ga met Maarten van Rossum. Ik vind Maarten van Rossum heel leuk. Hij is binnenkort ook te gast. Maar dat is nog geheim. Ja. Hij is niet te gast binnenkort. Is het misschien volgende week? Dat is geheim, ja precies, oké. En ik ken hem een beetje, want ik heb daar ooit aan de slimste mens meegedaan. Gewonnen. En toen was hij nog jurylid, dus ik vind hem heel aardig. Dus ik zou met hem best wel naar een dierentuin willen. Dat sokken is inderdaad een handicap, want daar zie ik dan wel een beetje tegenop. En dierentuinen aan zich, dat vind ik ook steeds ingewikkelder worden. Want de dieren in gevangenschap en zo. Ik weet toch niet of dat niet ook een uitstervend instituut zou moeten zijn eigenlijk. Sorry, ik word meteen heel geëngageerd. Dankjewel, 1 persoon. Nee, dat hoeft niet. Maar... Ja, maar ja, Geer en Goor, volgens mij zijn dat... Ja, volgens mij... Nee, ik zou toch een natte sokken trotseren en met Maarten naar een dierentuin. Ja, wat een bijzondere vraag. Goeie vraag nog? Heb jij een nieuw dieet dit jaar? Heb ik een nieuw dieet qua uitzet of in wat... Welke kant op bedoel je? Nou, eigenlijk qua resultaat. Want ik vond met name de eerste 2 weken van het nieuwe seizoen echt steengoed. Opvallend goed ten opzichte van de jaren ervoor. Oh, ik dacht dat je het over mijn lichaam had. Mijn lichaam is steengoed. Nee, wat we hebben... Wat lief bedankt, denk ik. Even los van dat je het vroeger dus minder leuk vond. Maar
nee, wat aardig. Nou, nee, ik moet zeggen, we hebben natuurlijk een nieuw programma uit de grond moeten stampen bij RTL. Voor mensen ziet het er natuurlijk heel erg uit van, avondshow, dat leek hier heel erg op. En dat was ook wel zo. Alleen we hebben ook best wel heel veel opnieuw moeten uitvinden. Dus we hebben heel veel tijd in de eerste seizoenen besteed aan het format en aan de gesprekken met RTL. En er hoeft opeens geen reclame meer en hoeveel minuten en wat doen we met de gast en dat soort dingen. Dus heel veel van de energie van mij ook en van Pieter en ook van het hele team ging op aan randzaken. En ik denk dat we nu na 1 of 2 seizoenen gewoon lekker een beetje onze groef hebben gevonden. Het is heel dom om je eigen prestaties te gaan zitten analyseren. Maar dat zou ik zeggen. Dus ik denk eigenlijk dat je dat merkt, dat we er gewoon wel lekker in zitten of zo. Ja, maar wat aardig van je. Je krijgt een t-shirt. Daar deed hij het allemaal voor. Wat is je maat? Doe een small voor jou? Nee, wacht eens even. Nee, jij krijgt een t-shirt. Ja, ik wil allereerst bedanken dat je mijn YouTube-verslaving zo goed onderhoudt. Oké, graag gedaan, ja. En daarnaast wil ik vragen, als je vanavond uit eten kan gaan met 3 mensen, wie dan ook, levend of dood, wie zou je dan uit eten willen gaan? Als ik uit eten zou mogen gaan met mensen, wie dan ook levend of dood? Ja. Jezus. Jezus, ja, Jezus. 1. Jezus, lijkt me wel leuk. Jezus. Maar Obama vind ik ook leuk. Obama inspireert me enorm. Gewoon niet zozeer om zijn politieke... ook een beetje om zijn politiek, maar ook gewoon om hoe relaxed hij altijd in het leven staat, toch? Ik heb het idee dat Obama altijd relaxed is. Dat hij ergens binnenkomt en koffie bestelt. Zo, can I get a coffee? En dat lijkt me zo cool. Als ik koffie ergens bestel, zo... Hallo, ik was aan de beurt, sorry. Dat ben ik, zeg maar, in het openbare leven. Ja, toch, Janine? Je lacht, maar dat is echt zo. Dus Obama. Ik kanaliseer altijd mijn inner Obama als ik ergens zenuwachtig voor ben. Dan denk ik gewoon, hoe zou Obama dit doen? Dan zeg ik, hello, can I get a coffee? En dan, snap je? En jij, met wie zou jij willen uit eten willen? Nou, ik heb er maar eentje nodig en dat is Arjen Lubach. Nou. Oh. Oké. Nou, dat gaat nooit gebeuren. Nee. Sorry, wat zei je? Sorry. Dus bij deze ben je uitgenodigd voor vanavond op date. Wat lief. En waar ga je eten dan? Ja, dat hoopte ik dat jij dat... Ik kom uit Amsterdam. Je komt uit Amsterdam? Dan moet het een lange date. Maar ik heb al gegeten. Dus het zit er niet in. Nederlander. Wat? Echt een Nederlander. Ja, nee, ja, zeker. Nee, wij eten altijd tijdens het herschrijven. Dus we hebben een herschrijfsessie. Dan maken we het hele script nog in orde en dan krijgen we een maaltijd. Want anders wordt het pas na 8 en dan kunnen onze Nederlandse hoofdjes niet aan. Nee. Dus nee, ik heb al gegeten. Maar ik ben wel vereerd, maar ik sla de uitnodiging vriendelijk af. Ja. Ja, daar. Arjen, stel Ja. we moeten we 1 provincie opofferen. Jij moet die keuze maken. We moeten 1 provincie opofferen en ik moet die keuze maken. Pas op voor je tour. Waar heb je het meeste omzet? Mijn tour? Ja, ik ben op dit moment niet on tour. Maar het meeste omzet, dat weet ik niet. Op dit moment het meeste omzet maak ik in Hilversum. Maar, ja, nee, dat vind ik zielig. Zijn er mensen uit Limburg? Ja! Oh, geweldige provincie, zou ik zeker doen. Zijn er mensen uit Zeeland? Kut. Ook geweldig, geweldig. Mensen uit Groningen? Kanshebber. Nee, daar kom ik zelf vandaan. Flevoland. Domme. Nee, ik zou niks opofferen. De overzeese gebiedsdelen. We hebben een stagiair van de overzeese gebiedsdelen. Sorry Christopher, ik weet niet waar je bent. Misschien is hij al naar huis. Maar nee, ik weet het niet. Wat zou jij opofferen? Flevoland. Sorry, kwam er heel snel uit. Waar woon je zelf? Brabant. Brabant, oké, kies ik toch voor Brabant.